Oh, gedicht. Maar het is een cadeautje, maar dat cadeautje, dat moet je zoeken. Oké, ik ga zoeken. Ja, maar Nieuw? Het is ergens hier. Ergens hier. Ergens in de midden. Oh, ik kan... Ja, voelen. Heb je dat zelf gemaakt, Noah? Ja. Oei. Wauw, met een hart. En Oh, er zit iets in. Openmaken, Nee, nog niet zelf openmaken. Dan moet ik niet eten. ja, de zoetste, dat ben jij. Wauw. En chocola. Ja. Ik ben zijn mama's koekje. Je zegt je bent zo goed. Je bent op internet met je lieve snoepkoekje. Nou. Ik ben mama's koekje. In het jaar, maar ze hebben weer een hapje, want ik ben